Een histoire is heel heet. Dan is een histoire, als je een gave ga sai ga chamar, goede novembre de sortir de hanili, ze gave de sangles. Allez, ik ga chamar hal na zafen da bakabe balapat. Oh ja, sai ga ons rola zo. Bon, commencer à marvailler tout. Après, on s'est passé de jeunes, regardez, c'est le chamar da sai quoi. Les isolements. Oh, maar dat was pas zeggen, mais zo bin jou dus gekleed met zo'n elegante. Nou, comprenda, eu cuido de heskel zig met duelde. Hoe kan je gewisse bewoal gazen? Kijk, ze gaven den trabigante. Maar nu hebben we straks dus chance gedaan. O ja, zuur was het dus chance. En we samen degen, eu cuido de varsen genta.